voelen nog. Goedemiddag. Wat zit u hier lekker rustig? Ik ben op mijn vriendin aan het wachten. Ah, kijk. Ja. Die komt daar nu aan. Die komt daar nu aan, ja. Goedemiddag. Goedemiddag. U was even aan het proefrijden. Nee. Nee. Bent u uit de buurt hier? Dat is heerlijk. Wat ga je doen? Nou ja, wij reden hier net langs met ons autootje. En wij zagen meneer zitten en die zat hier zo lekker relaxed. Ja, dat is nu Hij is genieten. altijd relaxed, dus dat scheelt. En toen dachten wij van eens kijken of we een praatje kunnen maken. Kent u het programma toevallig? Ik ken het programma heel goed, ja. Ongerweeg. Ongeweeg, ja. Ja. Ik kan het Ja. niet. Hoe heet dat? Ongeweeg. Ongerweeg. Ongeveer. Ja. Ja. Oh jawel, heb ik wel eens gezien. Jawel. En wij zijn altijd à l'improviste op pad door onze provincie. En alle gesprekken zijn toevallige ontmoetingen. Ja. En dat is vaak mooi als je mensen in het moment treft. Ja. Als dat het voorbereiden is dan. Ja, spontaner kan niet, Ja, hè? wij doen het te warm. Ja. Het is inderdaad Het is eind warm. oktober, het is eind oktober, maar het is bloedheet. Kun je niet fietsen zo? Nee. Dat is te koud. U fietst veel samen? Ja, Ja? ik woon in Nut, hij en hier. En we ontmoeten elkaar meestal hier. En dan spreken we af. We gaan naar Valkenburg of we gaan naar Wittem of we gaan weet ik waar naartoe. We doen wel dingen samen, ja. Ja, ik was even kijken naar het bandje. Het bandje. René Schumann, Ja. Ja, vertel. Nou, op dat bandje, ik heb dat denk ik al 10 jaar om. En het is nog niet versleten, je ziet het. If you can dream it, you can do it. En wat is Dat is een spreuk van Disney. Van Walt. Dus Walt als je Disney ergens- zelf. Ja, als je ergens van droomt en dat jouw doel nastreeft, dan ga je dat wel een keer bereiken, denk ik. En je komt er heel dichtbij. Zijn er voorbeelden in uw leven die dat illustreren? Niet direct. Ik ben in principe altijd vanaf mijn 15e, 16e ben ik een reisfanaat geweest. Ik heb ook een eigen reisonderneming gehad waar ik dit jaar de stekker heb uit moeten trekken in verband met corona helaas. Oh. Want het waren wat busreizen en je weet, ik bedoel, op het moment dat de busreis plaats moet vinden kun je de mensen het geld terug gaan betalen. Ja. Want dan komen de mondkapjes en de 1,5 meter en dergelijke. Dus ik zit al op leeftijd, dus ik heb dat niet meer zo nodig om daar me zenuwachtig over te maken. Maar mijn doelen zijn wel geweest om de hele wereld te zien, laat ik het zo zeggen. En dat is aardig gelukt? Bijzondere dingen mee te volgens maken. mij Ja. was het Ja, echt aardig gelukt. Dat is Ja, mij zeker zeer weten. goed gelukt. Ja. Als ik weer geboren zou worden, zou ik mijnzelfde leven willen hebben. Oeh. Ja, dat zegt toch wat, hè? Dat is ook een bandje. Dat is ook een bandje. Ja. Maar u zegt ik niet. Nee, ik niet. En waarom niet? Ja, omdat ik wel dingen anders zou doen en dat ik had gehoopt dat dingen anders zouden lopen. Klaar. Wat zou u anders gedaan hebben? Misschien meer ervan geprofiteerd. U heeft zichzelf misschien te veel weggecijferd. Nou ja, is het wegcijfer? Ik ben een zorgend type. Ik heb nog iemand wat mantelzorg voor doe. Ik heb nog zoveel dingen. Dus U bent ja, een gever. denk het. Ja. Maar soms kom je jezelf dan tegen. En wat had er anders mogen lopen in uw leven? Mijn man is 15 jaar geleden overleden, dus toen was nog heel jong. En dat had ik liever anders gewild, maar ik heb een goede vriend aan overgehouden. Nee, ben je niet tevreden? Ik ben Oké. tevreden. Hoe lang kent u hem al? Ja, zeker 11 jaar. 11 jaar ongeveer. Ja, 11 jaar. Ja. En waar... Hij heeft mij wel iets van de wereld laten zien, dus ik heb er wel wat aan gehad. Kijk, hij heeft u al meegenomen op zijn reizen. Ja. Wat was het meest exotische oord? Nou weet ik, wacht even, ik denk Petra in Jordanië. Ah, En hoe heet het, Wadi Rum? Thailand, ja, daar gaat niet vervelend bedoeld, maar er gaan heel veel mensen naartoe. Dus daar hoef ik niet zo nodig, maar Bali en Cambodja, Indonesië en Bali, Cambodja, ja. ja, dat klopt. waar die roem, dat is toch die Wadi oase? Rum is de woestijn, hè? Woestijn, In Jordanië. Ja. Ja, Jordanië is wel heel bijzonder. En Petra, dat ken je wel, die oude stad Ja. uitgouwen. En Van de dat is Indiana geweldig. Jones film. Ja, precies. Ja, dat is de finale Ja, Indiana dat Jones is- geweest. Ja, dat is geweldig. Geweldig om dat te beleven. Ja, het moet een geweldig land zijn, Jordanië. Ja. Ja.
Maar ik ging ben zelf echt in wel Azië terug. gegaan, dus ook wel. Dus Ja. Vietnam en Cambodja, Filipijnen. We Ja, zijn bij de Filipijnen kruisiging zijn we geweest. Ja, In de Filipijnen, waar ieder jaar mensen zich aan het kruis laten slaan met de paas en zo is allemaal zo'n bijzondere dingen. Ja. Dus, Dan ga je wel heel ver in je geloof, hè? ja, dan ga je heel ver in je geloof, ja. Ja, en er was een man die had het al 24 jaar gedaan. En die zag geen gaatje in zijn handen, maar hij werd iedere keer met de ambulance weer afgevoerd. Een uur later zat hij weer een pilsje te drinken. Dus. Ja, dat was heel raar. Met de gat in zijn hand. Maar die gaat Met de gat in zijn hand. Kon ook niet met geld omgaan, zeker die man. Nee, dat weet je niet. Daar is het vandaan gekomen, denk ik. Ja. Zou het? Dat weten we niet. Nee, dat weten we niet. Maar hoe is dat dan? Omdat ik kan het me niet voorstellen hoe het is om jezelf echt aan een kruis te laten nagelen. Ik hoef Ja. niet. Hoe gelovig je ook bent. Ja. Maar hoe is dat dan om dat als toerist Nou, te beleven? Ja, dat is heel bijzonder. Kijk, die mensen zijn bijzonder gelovig natuurlijk. Hele Filipijnen. Dat is gewoon, overal zie je kruisbeelden en Maria's en dergelijke. En die mensen doen veel verkeerde dingen in hun leven. En aan het einde Ja. van het jaar gaan ze boete doen door zich alles aan het wat ze- kruis te laten slaan. Of halve dorpen lopen rond met geestels. Ze laten eerst dus met glasscherven dat de is rug heel open. vies. En dan lopen ze met geestels door de straten tot bloedens toe. Kun je Gewoon niet allemaal beter wat om vaker gaan boete biechten te dan doen. door Ja, het dat jaar zou- heen? Dat is makkelijker, Dan ja. hoef je niet zo te stapelen. Dat is makkelijker, daarna kun je weer lekker gaan eten, dat is veel beter, ja. Ja. Inderdaad. Nou ja, zij kiezen ervoor om dat dan zo te doen. U was daar ook getuige van? U was met Ja, hem mee ja. naar de... Ja, ik Ja. wist niet, ik weet niet of ik daar mee was gegaan. Nee, dat denk ik niet. Had Maar u goed, stiekem dat niet mag gezegd, niet zijn. zeker? Nee, heb ik niet gezegd. Nee, Nee. zien we Nee, wel. tuurlijk Het is gewoon niet. lekker strandvakantie. Nee, dat heb je gelukkig ook niet gezegd. Hey, maar nog Nee, even nee. terugkomend op het bandje. De symboliek hebben we nu belicht, maar waarom René Schumann? Oh, omdat ik daar een enorme liefhebber van ben. Ik ken hem van vroeger gewoon, dus we kennen elkaar zelf elkaar heel goed. En ik vind dat die jongen dus nog wat... Ja, ik ben nog eigenlijk van de oude stempel natuurlijk, daar is ook mijn leeftijd een beetje na. Maar ik hou van de Elvis muziek en ik hou van de 60 muziek en dergelijke. Vanavond staat er ook weer een 60 Ik programma. wou net zeggen, gisteren ABBA. En gisteren naar ABBA geweest bijvoorbeeld. Ja, dat dat zijn is leuke wel, dingen ja. en daar word ik vrolijk van. Dat is voor mij medicijn. En het is niet En Schumann alleen, ook. het is niet alleen een goede zanger, en dat vind ik vaak een beetje onderbelicht. Het is Ja. een hele goede gitarist ook. Hè. Ja, absoluut. Wat ik niet absoluut. snap, dat En, hij niet... en wat denk je van Angela dan? Met haar Ja, dat pianotje en klopt. Ja, ook. dat mag er ook wel zijn, en haar stemmetje. Ze versterken elkaar. Ja, Ja, dat absoluut. klopt. Jullie ook? Absoluut. Wij versterken elkaar ook af en toe, ja. Nee, we zijn verschillend. Heel verschillend. Ja, maar dat is vaak wel Dat het zal geheim wel. van een goede relatie. Dat zou best Dat je- kunnen. Ja, dat je elkaar, nou laat ik zeggen, dan niet versterkt, maar dat je elkaar aanvult. Ja, Misschien Omdat je wel. verschillend bent. Ja, we zijn ja heel alleen zo verschillend. kan het goed functioneren, Nee, is denk het- ik. ja, Het hoeft tuurlijk. niet gewoon allemaal eenzijdig te zijn en de een ligt aan de voeten bij de ander of zo. Het moet iedereen heeft zijn eigen Dat nee, gaan we niet doen. iedereen mag zijn eigen willetje hebben en zijn eigen plannetje en zijn eigen Maar programmaatje. niet samenwonen. Nee. Nee. Want jullie kennen elkaar Nee. toch al even. Ja. Ja. Maar dat is geen... Nee, dat is geen nee. optie. Nul Nee. optie. Nee, ik ben voor mijn vrijheid, zij is voor haar vrijheid en dat is het dan gewoon. Ik heb wat vriendinnen en voor de rest vind ik het prima. Ik vind dat je elkaar volledig vrij moet laten en ieder mag zijn ding doen en dergelijke. Dat is geen probleem. Nee, we Maar er zijn moet geen moeten niet aan om zijn, bij dus, elkaar te wonen, nee. nee, dat zou ook niet goed zijn. Nee. Maar heerlijk toch? Dit Want is dat is ook het geheim. vrijheid, blijheid. Ja. Maar dat is ook het geheim, denk ik, van een goede relatie en verstandhouding. Dat je elkaar vrijheid gunt. Maybe, Ja. ja. Heb je dat zelf ook in je huwelijk? Ja. Je moet elkaar de ruimte geven om... Ja, dat- om Maar jij krijgt die ruimte wel. ja, absoluut. Goed, dat is toch niet Ja. met hem. Nee, maar hij mag, hij mag best een keer de bal terugkaatsen. Ja. Want daarom zeg ik dat ook. Hè? Ja. Omdat ik geloof daar ook in. Dat je Ja. elkaar moet aanvullen. Alleen maar zo gaat het goed, denk ik. Ja. Je moet elkaar niet op de lippen zitten, je moet elkaar de vrijheden geven, elkaar dingen respecteren, hobby's respecteren en dergelijke gewoon. En dan kun je alleen maar leuk met elkaar omgaan. Dan kan het leven mooi zijn, want het leven is mooi dus. Maar veel mensen maken er heel veel problemen van en
Ja, dat is geen goede zaak. Daar word je ziek van en alles. U moet een bedrijf beginnen in van die polsbandjes. Van die Want polsband, u gooit allemaal van die one-liners eruit. Ja, die ook- maar nu is het goed, nou heeft René, die kan dus weer omzet maken. Hè? Die komt dus Sittard met zijn show eerst daar en dan kan hij de bandjes gaan heeft hij verkopen. nog steeds die bandjes in de aanbieding? Dan? Ik mag wel hopen, In de ja. merchandising? Ik mag wel hopen dat, ja, ik denk het wel. Ja, heeft Nee, jong, als ze zit te kijken, haalt die bandjes erin, want het is Hij heeft in alle beste kleuren, commercial dus. ever. Nee, maar Ik dat heb is hem een van de ook. beste spreuken die er is, ja, vind ik. Ik heb hem ook, maar in blauw, geloof ik. Ja, we dromen allemaal wel eens van iets en dan zeg je dat zou ik willen, maar ga er dan voor. Dan kom je een heel eind. Ja. Ja. Want was dat niet ook de titel van een van de shows van René en Angel Eye, Living the Dream? Of The Ja, Dream? sowieso. Hè? Ja. Volgens mij is Ja. dat ook een beetje Ja. hun... Hij heeft een titel gehad, ja, Ja. dus van een show, klopt. Ja. Nou, mooi toch? Ik heb ze Maar- allemaal gezien. Is dat uw naam? Ja, dat is mijn naam, ja. Waarom heeft u zo groot uw naam op de... Op de eerste plaats omdat ik dat leuk vind. Ja? Ik wou Ja. net zeggen, dat hoef je Het past niet te erbij, de vragen. gele letters passen erbij. Het is een mooie hoef je niet combinatie. te vragen. Rood met een flauw vlaggetje. Hoef je niet te vragen, ik zou Maar het punt is alleen doordat die naam erop staat, stelen ze wel meteen. Want een jaar geleden is diezelfde fiets van 4000 euro gestolen geworden bij het Kruidvat. En hier. Zo snel gaat dat.